can only be faith that this year we are grade 8. We came just in time to safeguard Lucy, to keep an eye on the waves and call out the sharks. Never fear when we are near, because we are your lifeguards, the saviors of the wild waves. De vuil van een bijl, maakt het is onmogelijk zijn. Ik ken een spijlhonde, en het floor om die honde. De vuil van een bijl, op mijn hoed zit een hondenstijl. Als die vrouw het omverhaal, verpakt zich aan het trein op baseball. Wie het er? Als je alles het beste, staat er als die sterkste. Alles van je vrij. Lekker op die hoog.